En als we rushen moeten we wel gewoon tegelijkertijd. Als je 1 voor 1 piekt, zoals net gebeurde, word je gewoon 1 voor 1 afgesloten. Ja, Ik wil power niet. Ik ken bij je niet zo goed, Bij shit. Jongens, iemand heeft, ik heb iemand B nodig. Ik word bij. Zijn B. Oké, rotate, ga dan terug. Oké. Altijd 2 mensen B, jongens. Dit is clear. Oh shit, sorry. Oh, shit. Sorry. Ja, achter die balen. En hij is naar ons toegegaan. Damn it. En dan verzet deze baan. In je rug, in je rug. Fuse. Waar is de kid? Waar is de kid? Achter die doos. Diffuse maar, je hebt gewoon tijd. Ja, tijd. Ja, jawel. Moet niet langer duren. Oh, we werden snel neergegaan.